Epke Zonderland is maar het Nederlandse turnteam aanreizigen naar China. Op het WK in Nanning, maar de eerste stap zetten we richting de Olympische Spelen van Rio in 2016. Dat slagen ontnota nog neer. Ja, dat is inderdaad iets, we hebben de laatste jaren meer in hebben geïnvesteerd, de laatste 2 jaar. En vooral dit hier bij het EK, Koester Tixien, dat we heel mooi presteren met een zesde plak. En dat hopen we eigenlijk die lijn tot te zetten, zodat we uiteindelijk volgend jaar bij de beste tolen van de wereld kunnen komen. En dat is een ticket voor de Olympische Spelen. 2 jaar won Epke Zonderland Olympisch goud in Londen. Hoe minder dan 2 jaar ziet Rio alweer verder door. Maar we zijn inderdaad alweer halverwege de cyclus. Londen lijkt voor mij nog als de dag van gisteren. En dan stond ik inderdaad laatst even stil van, oh god, we zijn alweer halverwege. De tijd vliegt. Dus we moeten hard door. Iedere dag telt dan. Dus, Net jij er hier in Nederland in de breedte beschikking over zo'n sterke selectie. In het team zitten 6 turners en op elk tastel mij er 4 in actie komen. En de beste 4 oefeningen die tellen. Dus de Castel Utrecht hier dat net iedereen alle tasstanden kent van. Gelukkig maar, want we binnen het alle game campus. En om die reden is er plak voor specialisten zoals ik. Het grote doel is nou de top 24 in China. Ja, in principe is dat het doel voor het team. Maar ja, zoals het team er nu versteert, denk ik dat we wel een hegere plak halen. Waarschijnlijk ergens tussen de 16e en de 20e plak. Maar ik hoop in de buurt van de 16e plak. Komende weken dus pieken in China, maar knibbelen tinkt al om 2015. Dan wordt het echt spannend. Ja. Dan moeten we echt optimaal presteren. Willen we dan door kunnen gaan in de richting naar Rio. En dat betekent dat we een prestatie als team neer moeten zetten wat we nog niet eerder hebben gehaald. En daar ligt onze uitdaging. Daar zetten we alles op in het Nederlandse turnen. Op 3 oktober zet de teamkwalificatie uit. Daarna hoopt het Epke Zonderland op 12 oktober voor de tweede keer in zijn carrière de vrouwtitel op een rekstok binnen te hellen.